Maar ja, we gaan een aantal voorstellingen bespreken. We beginnen met zaterdag 6 april en dat is een theaterconcert. Wat is dat voor een concert? Nou, dit is eigenlijk een heel klein concert. Het is echt kleinkunst. Ik denk een van de meest bijzondere voorstellingen dit seizoen in het theater. Met Danielle Kien-Absel. Zij komt uit Weert, dus dat is wel heel erg leuk. En Danielle heeft ook gezongen hier tijdens het cultureel Lint in de foyer. En toen zong ze liedjes van The Sound of Music. Heel veel mensen in Weert kennen haar. En zij zingt al een aantal jaren met Mama Roe. En Mama Roe is een ensemble van een contrabassist, een accordeonist die ook piano speelt en 3 zangeressen. En ja, die hebben een soort mix van smartlappen, kleinkunstmuziek. Ze maken zelf hun eigen teksten, hun eigen muziek. En de voorstelling heet Paal en Perk. En ook een nieuwe cd wordt gelanceerd met dezelfde titel. Het is een heel klein, intiem concert. Help ons uit onze nood. Help ons uit onze nood. Help ons gauw en zet de zakken aan de dijken. Want als nou het water komt in ons huis, berg je geld en zit daar niet zo stom te kijken. Het is pas veilig achter slot in een kluis. Dan gaan we verder de dag erna. Dat is zondag 7 april, een muziekmatinee. Ja, dat is Sex and Sticks. En dat is Ramon Lormans, ook uit Weert. Hij heeft bij Rick, de muziekschool, heeft hij jarenlang les gehad. Dus het is wel leuk om deze mensen weer terug te hebben hier in het theater. En Ramon is al 10 jaar samen met saxofonist Eva van Grinsven. Dus ze hebben een jubileum. En ze hebben een aantal hele grote prijzen gewonnen op het gebied van kamermuziek. Dus dit jaar 10 jaar, dat wordt dus hun jubileum. En ze nemen dan een sopraan mee die nog meezingt. Ja, en die zondagmiddag is daar ook nog een cultureel café aan verbonden. Nou, het cultureel café is voorafgaand. Het is om 11 uur voor het concert. En dat wordt gepresenteerd door Ankie Raamakers, die ook Kunstofoon presenteert bij TV Weert. En dat is gratis toegankelijk. En achteraf, dus na het concert, is er soep met broodjes. En dan de woensdag 10 april, dan zijn de allerkleinste weer aan de beurt. Ja, het lijkt al zo lang dat mijn kinderen zo klein waren en ook thuis voor tv zaten en keken naar Koekeloeren of op school, schooltelevisie, al die programma's volgden. Nou, en Piertje en Moffel komen weer naar het theater met een hele leuke voorstelling. Koekeloeren is een programma dat al 20 jaar op de Nederlandse televisie loopt. Het is een programma voor groepen 1 en 2. Dus dat zijn kinderen van 4 tot en met 6. 90% van alle kinderen die kent Moffel en Pier al. Ja, kijk, als we nou open zouden doen, dan wisten we het. En dan donderdag 11 april, een klassieker, ook alweer in onze regio zeker. Ja, daar ben ik wel heel erg trots op. Omdat de meesten weten dat ik ooit bij het Limburg Symfonieorkest heb gewerkt. En chef-dirigent, of oud-chef-dirigent Ed Spanjaard, die dirigeert dit programma. Dus het is een hele grote eer dat hij hier in Weert komt. Ik ben heel erg blij ook om hem weer terug te zien. En ik heb aan hem gevraagd of hij iets vertelt over dit programma Hartstocht. Dames en heren, dit is het laatste seizoen dat het LSO nog helemaal zelf één eigen orkest is. We spelen 3 grote romantische meesterwerken en het is bovendien een bijzondere kans om onze betrekkelijk nieuwe concertmeester Lei Wang, tengere Chinese die prachtig Nederlands spreekt en een geweldige violiste, te beluisteren in een van de geliefdste romantische vioolconcerten van Johannes Brahms. En dit programma bevat 2 werken van Brahms en 1 van Dvorak.
die elkaar kenden. Ze hadden dezelfde uitgever, ze hadden grote bewondering voor elkaars werk. Dat komt niet zo heel veel voor bij componisten. En ik heb de keus mogen maken om 2 stukken van dit programma uit te zoeken die ik al jarenlang heb willen dirigeren, maar waar het nog niet van gekomen was. Dus voor mij is het een klein beetje première-achtig. En ik verheug me bijzonder op Weert. Het is vrij lang geleden dat ik daar heb gedirigeerd, maar ik herinner me dat feestelijke ontbijt nog. Ik geloof dat het 2 jaar geleden was. Dus dat wordt een bijzondere avond bij u.